Welkom bij een nieuwe aflevering van de Rechtbank Overijssel in coronatijd. De zomer is deze week in Overijssel losgebarsten. Maar deze zomer wordt er op de rechtbank ook hard doorgewerkt. En dat gaan we je hier vanaf de oude rechtbank in Almelo laten zien. Ik ga in gesprek met Shirin Milani, strafrechter en leidinggevende van het team strafrecht van de rechtbank Overijssel. En zij vertelt ons meer over hoe we deze zomer een deel van de opgelopen achterstanden bij strafrecht gaan inlopen. Ga je mee? De afgelopen maanden hebben we niet alle strafzaken kunnen behandelen vanwege de coronamaatregelen. En we hebben daarmee achterstanden opgelopen. Ja. Kun jij ons vertellen hoe we die deels gaan inlopen de komende maanden? Ja, het klopt. We hebben weinig zaken inhoudelijk kunnen afdoen. We hebben wel alle zaken waarin de voorlopige hechtenis speelt beoordeeld natuurlijk. Wat wij gedaan hebben is in kaart brengen in hoeverre iedereen in zijn zomerverlof kon schuiven. En dat hebben heel veel rechters en juridisch medewerkers gedaan. En daardoor zijn we in staat om extra zittingen te doen. We hebben het Openbaar Ministerie ook bereid gevonden om daarin mee te werken. En op die manier kunnen wij extra zittingen doen. En we gaan ze ook 's avonds doen. En wat voor soort zaken ga je dan doen? We proberen een heel breed pakket te doen, maar wat we in ieder geval het meeste gaan doen, dat zijn de politierechterzittingen en ook de zittingen van het CVOM. Wat voor soort zaken zijn dat? Wat doet een politierechter of wat doet het CVOM? Nou, een politierechter beoordeelt zaken waar in zijn eentje, waar maximaal een jaar gevangenisstraf op staat. En dat kan gaan om een aangifte van mishandeling, een inbraak, drugsgerelateerde feiten, hennepfeiten, diefstal, vernieling, van alles. Dat zijn zaken waar naast de verdachte zelf ook vaak slachtoffers in zitten. Want het is wel van iemand dat zijn auto spiegel eraf is getrapt of een bedreiging is geweest. Dat soort zaken, daar gaan we er zoveel mogelijk van op dagen plannen in de maanden juni, juli en augustus. We hebben ze dus ook al gedaan. En een paar daarvan doen we ook 's avonds. Wat mooi. En wat is jullie drijfveer omdat om toch met je vakantie te schuiven en die extra zittingen te gaan doen met elkaar? Ja, als ik voor mezelf spreek, dan heb ik gewoon wel een grote drive om te helpen een rechtvaardige wereld te hebben. En dat betekent dat je ook rechters nodig hebt die dat rechterswerk doen. En dat is mijn rol waarin ik dat kan uitvoeren. Dus ik vind het belangrijk dat ergens dat evenwicht verstoord is en de rechtsorde verstoord is, dat je met een beslissing van een rechter daar misschien het begin van een oplossing in kunt geven. En als je dat doet, dan krijg je daar ook wel een soort van energie van. Maar je voelt het ook wel als een bijzondere verantwoordelijkheid. Want er zijn niet heel veel rechters. Dus de rechters die er zijn, die hebben overal, in ieder geval zie ik dat in het team hier in Overijssel, zelf ook heel erg die drang, zoals ik dat ook heb, om te doen wat je kunt. Om de mensen die buiten zijn, verdachten, slachtoffers, om die zoveel mogelijk het antwoord te geven waar ze al sowieso vrij lang op wachten. En om duidelijk te maken of een verdachte schuldig is, wat voor straf die krijgt, en ook dat slachtoffers hun verhaal kunnen doen hier op de rechtbank. Ja, precies. Want verdachten willen zelf op een gegeven moment ook wel weten waar ze aan toe zijn. Van word ik nou veroordeeld of niet? Willen hun verhaal daarover doen? Maar slachtoffers willen het boek ook een keer kunnen sluiten. En dat is eigenlijk waarom we zo veel mogelijk proberen om extra zittingen te doen. En dus ook 's avonds en dus ook in onze vakanties. Mooi, dankjewel Shirin. We weten ook dat corona veel economische gevolgen heeft. En er zijn allerlei steunmaatregelen door het kabinet bedacht. En die worden ook al uitgevoerd. Maar we weten vanuit de rechtbank dat als mensen financiële steun krijgen, dat een deel van de mensen ook buiten de boot valt. Dat ze niet aan de voorwaarden voldoen, in ieder geval volgens bijvoorbeeld het UWV. En ook dat sommige mensen met een terugvordering worden geconfronteerd. Dat betekent dat mensen soms ook behoefte hebben aan rechtsbescherming daartegen. Tegen een terugvordering of een weigering van een uitkering of een subsidie. De bestuursrechter kan daar een belangrijke rol in spelen. En volgende week praten we met een stafjurist die ons uitlegt wat dat betekent. Kijk je weer volgende week vrijdag.